People Air. Ja. Aangenaam. Ja. Hoe ga ik er even naartoe? Nou, ik zal me eerst even voorstellen, meneer. Ik ben van Bipolair, Purser Lolita. En ik heb met de cabin crew ook bij me. Marie Servaas. Nu even niet. En Captain Nix is even een kleine tussenstop. En ja, weer van Bipolair. We regelen alle vluchten die maar wenselijk zien. En even kijken, ja, ik ben de purser. En dit is mijn mede-purser. We hebben alleen maar pursers. We hebben alleen maar pursers. Werkt fantastisch. Allemaal leidinggevende. Precies. Werkt fantastisch. Maar hoe gaat je hier naartoe? Gaat je met de spin? Nou, ik wou graag een vlucht boeken. Tussen de Vrienden van het Onze Lieve Vrouwplein. Ja, zeker maar. Gewoon voor linksom of rechtsom. Gewoon maar checken, zo maar kijken. Goed doorheen. Gans doorheen. Ja, alles erin, dat past wel hè. Nou, dan gaan we gewoon doorheen. De laatste dag. En daarna hebben we even een jurke vakantie. En ik kan vervolgens jou met de vaste loven betekenen hoe we daar naartoe gaan. Rechtdoor of naar achteren? Naar voor, onder, boven. Goed idee.